Wordt dit zo'n Godpool? Even kijken. In de vorige short kon je zien dat ik alles nadoe tot ik een goede hit heb. Dat ga ik echt niet doen hoor. Ben niet gek. Oké, Lucky Energy of the Day. Gras. Steel. Mudbray. Breloon. Snover. Hippopotas. Team Rocket's Transceiver. Granite Cave. Team Rocket's Ampharos. Dwebble. Porygon Z. En dan nu de pool. Team Rocket's Tyranitar. Die hadden we nog niet, man. Nice.